Ik ben in La Paz in Bolivia en ik duik hier in de wereld van La Lucha Libre. Dat is een worstelsport voor inheemse vrouwen. De zogeheten cholitas. Waarom is deze sport zo populair en hoe kan die sport bijdragen aan een stuk emancipatie? Dat ga ik uitzoeken in deze video. Mi nombre es Verónica Lorena Quisverdilla. Mi nombre luchístico, artístico es Elisabela Robacorazones. Esto tengo que llevarme porque hace frío. Cuando he empezado a luchar y terminaba de luchar, venían particularmente chicos a pedirme fotografías. Entonces, en esa vez simplemente era Elizabeth. Pero al ver que tenía público masculino que me apoyaba, entonces me pusieron. Yo comienzo dentro de lo que es la lucha libre por tratar de formar mi carácter. Antes yo era una mujer muy tímida, era muy temerosa, tenía miedo incluso de salir. En dat worstelen dat gebeurt hier in El Alto. Dat is de grootste inheemse stad boven La Paz. En de vrouwen komen iedere zondag hier bij elkaar om in deze sporthal met elkaar te vechten. En dat schijnt een echt spektakel te zijn waar ook toeristen op afkomen. Vi muchas mujeres bolivianas con su cultura, como se visten, con sus vestidos, pero jamás, fuera de aquí, jamás me las hubiese imaginado en lucha. Toen de vrouwen ook tegen elkaar vochten, toen leek het allemaal iets puurder, dat het ook echt was. Dus dat vond ik wel het mooiste om te zien ook, ja. De opkomst van dit worstelen en de emancipatie van de cholitas nam in Bolivia een vaart toen in 2006 oud-president Evo Morales aantrad, de eerste inheemse president van Bolivia. La mujer de pollera solamente se quedaba en la casa para atender a los hijos. O la mujer de pollera solamente trabajaba para ser empleada. Antes sí se veía, no podían incluso entrar a los bancos. No se veía eso. De rol van Morales is uitgespeeld bij deze verkiezingen. Zijn socialistische partij verloor fors. Daarbij is Morales zelf verwikkeld in verschillende schandalen. En omdat zijn termijn is verlopen, mocht hij zich niet meer kandidaat stellen. Kan dit een terugval betekenen voor inheemse vrouwen zoals Elizabeth? No creo. A estas alturas nosotros no vamos a permitir que vuelva a eso. Entonces, yo creo que las cosas van a mejorar. In het Bolivia van nu worden de cholitas veel meer geaccepteerd dan vroeger het geval was en hebben ze hun plek verworven. En de vechtsport heeft ertoe bijgedragen dat ze zich zelfverzekerder voelen. Dat laten ze zich door niemand meer afpakken.